hoge verwachtingen, heel hoge verwachtingen. Ja, we hebben fantastische acteurs. Ik vind het een geweldig stuk, dus ik denk gewoon, ik heb weer echt zin om dat verhaal weer mee te maken. Oh, die zijn heel hoog gespannen, want ik heb zelf in het stuk gespeeld, een jaar of 12 geleden. En het is nu ook weer een fantastische cast, dus ik kan niet wachten. Nou, groot feest. Ik ben ontzettend blij om toneelgroep Maastricht hier te verwelkomen en de Theateralliantie natuurlijk. En het zit vol, dus het kan niet anders dan een feest worden. Ik laat me helemaal verrassen. Ik vind de voorstellingen van Maastricht eigenlijk altijd heel erg boeiend en interessant. Dus mijn verwachtingen zijn hoog gespannen. Ik ben Jonna. Welkom thuis. Mijn moeder was een nare, gemene, oude vrouw. Ik denk dat ik het van haar heb. Als het doek opgaat, dan worden wij geconfronteerd met een monumentaal decor. Maar het was geweldig. Dat de tijd al om was, dat had je helemaal niet in de gaten. Zo mooi opgebouwd, geweldig. Nou, dat is geweldig. Ik heb echt genoten. Fantastisch. Ja, ik vond het echt een heel erg mooie voorstelling. En hij kan het weten, hè? Hij heeft erin gezeten. Nee, ik vond het echt fantastisch. Gewoon het spel en ook het decor. Het was echt zo'n personagestuk, echt een acteurstuk. En natuurlijk de gitarist. Die muziek, fantastisch. Ariane. En het meisje Wendel Jaspers. Dus als je in 2011 gemist hebt, dan moet je nu gaan. Als je het in 2011 niet gemist hebt, dan moet je hier zeker ook naartoe gaan. Het is een prachtige voorstelling.